Dit weekend komt het nieuwe album van Broederliefde uit. We zijn vandaag op het Maarten-Nessenplein om te kijken of mensen oude teksten van Broederliefde zullen herkennen en of ze zitten te wachten op het nieuwe album Hard Work Pays Off. Herken jij deze tekst? Ik ga hem voor je oplezen. Ja. Twee cups in mijn hand, broek laag en ik schuurde, zegde ik ben van de straat. Van wie is deze tekst? Ik ken het wel, maar ik heb geen idee meer. Ja. Van wie is dit? Broederliefde. Ja, ik heb het wel van gehoord. Broederliefde of zo. Ja, klopt. Alaka, alaka, broederliefde. Ken jij ook, weet je ook welk liedje het precies is? Ja, alaka. Nice. Oh, alaka. Van dingen. Ik weet niet hoe ze heet, echt niet. Ik weet echt niet. Broederliefde. Oh ja, oh, zo van de dieke. Ben je een beetje fan van Broederliefde? Nou, eigenlijk niet, nee. Niet echt, nee. En waarom niet, als ik vragen mag? Dat is niet echt mijn smaakmuziek, eerlijk gezegd. Echt fan ben ik niet. Want ik ben niet echt van Nederlandse rap, maar ik luister wel eens naar je liedjes. Ze hebben wel leuke nummers, dat zeker. Ja, ik weet niet. Ik hou niet echt van Nederlandse rap. Ja, gewoon eerlijk, ja. Dit weekend komt een nieuwe album uit. Ga je het luisteren? Ja, wel. Ik denk het wel, ja. Ik denk mijn vriend wel, hè. Ja. Nou, ik wist het niet, maar als er leuke liedjes tussen zitten, dan ga ik er inderdaad naar luisteren.